D66 steunt u in het verzet tegen naar beneden vallen. Juist in tijden van crisis moeten wij investeren in onderwijs. Aldus D66. Zeg het volgende, leraren staat niet zomaar. Deze bezuiniging leidt dan tot grote problemen. Klassen worden groter, leerlingen krijgen niet meer de aandacht die zij verdienen. De oplossing is simpel. Stop met prestatieloon en schrap deze bezuiniging op zorgleerlingen. Het kost niets. Houd dit voor wat er met gewonnen is. Veel succes. De ST staat